Wat wolken betreft was het vandaag allesbehalve saai, want er kwamen diverse wolkensoorten aan bod. Ik heb er even een paar meegenomen om dit weerbericht mee te beginnen. Zoals deze foto uit Noord-Holland. We zien die geribbelde structuur in de wolkenlucht. Relatief weinig ruimte voor de zon, maar dat was niet overal het geval. Deze foto werd gemaakt op het strand bij Ter Heide. Daar veel meer blauw in de weerfoto tussen die stapelwolken door. En we zien ook nog die hoge bewolking, die windveren. En die wolken bestaan juist uit ijskristallen. Nou, dit was een relatief rustig beeld, maar dat was niet overal het geval. Er trokken ook nog een paar regenbuien over, zoals hier over het zuidoosten van Brabant. En daar zagen we dan zo'n dreigende wolkenlucht op nadering van zo'n regenbui. Nou, wat voor wolken en ook wat voor weer we de komende tijd in Nederland kunnen verwachten, daar kom ik zo nog even op terug. Ik wil eerst even een klein uitstapje maken naar Scandinavië. Daar hebben ze momenteel met extreem veel regenwater te maken. De Noorse weerdienst heeft dat lage drukgebied omgedoopt tot Storm Hans. En ik heb hier de neerslagsommen die de komende uren nog worden verwacht. Dat lage drukgebied blijft een beetje op dezelfde plek hangen. En dan zien we de neerslagsommen steeds verder oplopen. De oranje en paarse kleuren geven aan waar de meeste neerslag valt. In de nacht van woensdag op donderdag blijft het regenen. Ook donderdag overdag nog ronduit wisselvallig. En als we dan bij de donderdagavond zijn aanbeland, zien we dat het zwaartepunt van de regen echt boven het midden van Zweden en Noorwegen komt te liggen. En vooral het gebied tussen Trondheim en Stavanger krijgt de volle laag, met op sommige plaatsen zelfs wel 80 mm regenwater. En ook in het zuiden van Zweden en het noorden van Denemarken is het wisselvallig en regenachtig. Nou, bij ons wordt er ook wel wat regen verwacht, maar niet zoveel als in Noorwegen. En als we dan even het satellietbeeld erbij pakken, zien we ook die dikke wolkenlaag daar om dat lage drukgebied heen. Aan de zuidflank daarvan juist wat meer die witte plukjes. Dat zijn de buien waar wij vandaag mee te maken hadden. En boven Engeland zien we ook weer een strook met bewolking. En dat komt geleidelijk onze kant op, om vanavond vooral in het zuiden van ons land voor regen te gaan zorgen. Nou, dan gaan we Nederland even wat dichterbij halen. Vanavond hebben we dus hier en daar nog met een bui te maken. Bewolking neemt in het zuiden van het land toe. En daar volgt in de nacht naar woensdag dan wat buiige regen. Woensdag overdag trekt de regen via Limburg weg. Komen er stapelwolken tot ontwikkeling, kan er heel lokaal nog een bui vallen. Maar dan breekt dat droge en zonnige weer aan en gaat de temperatuur ook wat verder oplopen. Vanavond vanaf de Noordzee nog een enkele bui. In het zuiden van het land neemt de bewolking toe. En daar gaat het dan later vanavond regenen. Temperatuur rond 15 graden met nog een stevige westenwind. En vannacht gaat de wind geleidelijk wat liggen en komen er grote verschillen voor. In het zuiden van het land bewolkt met buiige regen, daar zo'n 14 graden. Terwijl in het noorden en midden komen opklaringen voor. En daar kan de temperatuur ook behoorlijk onderuit gaan, met in het noorden van het land zelfs minima onder 10 graden. En daar kan het ook wat nevelig of mistig worden. Nou, dan gaan we snel naar de woensdag, want vanaf die dag breekt dan een zomerse periode aan. Ruimte voor de zon, wat stapelwolken, heel lokaal nog een enkele bui. Maar dan is het toch wel heel erg vaak droog en de temperatuur gaat wat oplopen. 20 graden aan zee tot 23 graden in het zuidoosten, met vooral ook wat minder wind. Dan nog even verder vooruitblikken. Donderdag gaat het in het zuiden van het land 25 graden worden. Ook dan een droge dag met ruimte voor de zon. De hoogste temperaturen worden op vrijdag verwacht. In het zuiden kan het dan 28 graden worden. Maar daarna stijgt de kans op regen- en onweersbuien. En als we dan nog even naar de zaterdag kijken, zien we dat de maximumtemperatuur geleidelijk weer een paar graden omlaag gaat. Maar het blijft daarbij wel nog lekker zomerweer.